Goedemiddag beste mensen, dankjewel voor jullie tijd en jullie aandacht om hier aanwezig te zijn in mijn presentatie. Mijn presentatie gaat het over intensieve ouderenzorg met mij Risa. Dus ik ga zo gelijk beginnen met de demografische ontwikkeling ouderenzorg in Nederland. Als jullie kunnen op de scherm gezien, dat staat ook bij. Vanuit 10 grootste gemeenten dat de vergrijzing in Nederland blijft toenemen. En verder over demografische ontwikkeling ouderen met dementie. Vanuit wereldwijd meer dan 55 miljoen mensen met dementie volgens WHO 2023. En dit aantal zal elke 20 jaar bijna verdubbeld tot 78 miljoen in 2030 en 139 miljoen in 2050. Bij de linker beeld dat laat zien die oudere mensen met dementie in Nederland. De prognose op 2050 blijft toenemen tot en met 620.000 mensen. Demografische ontwikkeling kwetsbare zorg. In 2022 wordt gesteld dat 22% van de ouderen kwetsbaar was, waarmee het aantal kwetsbare ouderen meer dan 730.000 bedroeg. Verder wordt gemeld dat 547.000 van het thuiswonen was. Dat is ongeveer 3/4 van deze groep. Bij het linkerbeeld ook jullie kunnen zien dat die kwetsbare mensen, die prognose van die kwetsbare mensen blijft ook toenemen een paar jaren. En over demografische ontwikkeling behoefte aan palliatieve zorg. Op het scherm gaan laten zien op 2023 mensen die overleden met behoefte aan palliatieve zorg is meer in de thuis tot die percentage 37,9%. Bij deze het aantal betekent dat het programma van gemeente blijft nog werken. Onder andere actuele ontwikkelingen op macroniveau of landelijke programma's. Ze hebben 3 programma's, onder andere WOZO, ISA en GALA. Ik ga één bij één uitleggen. Bij WOZO, dat is wonenondersteuning en de zorg voor ouderen. Dat deze gericht op ouderen. Zijn doel is ouderen zo lang mogelijk zelfstandig staan laten wonen. Met passende ondersteuning en focus op wonen, digitale zorg en zelfredzaamheid. En ten tweede, dat is ISA, dat deze gericht op hele zorgletsel. Met hun doel zijn zorg houdbaar, toegankelijk en betaalbaar maken voor samenwerking en passend zorg. Betreft samenwerking tussen zorgaanbieders, gemeente en zorgvrager. En de laatste, dat is GALA. Deze gericht op preventie en gezondheid voor alle leeftijden, met hun doel bevorderen van gezondheid, voorkomen van ziekte, versterken van de sociale basis. En hier gemeenten spelen hierin een belangrijke rol. In de kort samenvatting, ze zijn samen versterken. Dus bij WOZO, dat ouderen zo lang mogelijk staande passen laten wonen, ondersteunen zorg in de buurt en versterken door die GALA, bevorderen van de gezondheid, preventie en versterken van de sociale basis. En ook nog meer versterken door ISA, houdbare, toegankelijk en betaalbare zorg, meer samenwerking. Actuele ontwikkeling op MISO-niveau bij Pieter van Forest. We hebben ook net gehoord van mij, dat is 3 landelijke programma's die gemeenten daarmee nog bezig. Ik heb ook gekoppeld samen met MISO-niveau bij Pieter van Forest. Bij WOZO en Pieter van Forest richt zich op het idee dat ouderen langer zelfstandig thuis wonen met passende ondersteuning en zorg op afstand in de wijk. Bij hier, Pieter spelt hier ook zoals zorgtechnologie en domotica in de thuissituatie, ook stimuleren zelfredzaamheid en eigenregie, samenwerking met woningcorporatie en gemeente omgeschikt woonvorm. Dus bij GALA, Pieter van Forest geeft ook lokaal niveau uitvoering aan de doelen. Daarmee is Pieter van Forest een belangrijke praktijkpartner
in de regionale uitvoering van het GALA-programma, gericht op het versterken van gezondheid, zelfstandigheid, kwaliteit van het leven van ouderen. Dus de laatste, dat is ISA. ISA en Pieter van Forest. Dat is sluit hierop aan door actief deel te nemen in een regionale zorgnetwerk met ziekenhuizen, onder andere RGDD, VVT, instellingen, GGZ en gemeenten. En ook te werken aan arbeidsbesparende innovatie en ook informele zorg en mantelzorgondersteuning passen bij de visie op zorg van de cliënt. In de microniveau, dat is de meer cliëntgerichte zorg en klinisch redeneren. Dus intensieve ouderenzorg vraagt een sterk ontwikkelde klinische blik, herkenbaar pijn, ongemak en gedragveranderingen. En ook persoonsgerichte zorg aansluit bij levensgeschiedenis, voorkeur, waarden en autonomie. En de laatste, behoefte aan veiligheidsstructuur en rust zijn cruciaal bij cliënten met dementie. Bij visie van Pieter en ook de visie van HBO-verpleegkundige trek ik mijn visie, formuleer ik mijn visie, zorgverlener die bijdraagt aan het welbevinden en de kwaliteit van leven van de cliënt met oprechte aandacht en respect voor diens individuele behoeften. Dus bij landelijke programma en aansluit ook bij Pieter van Forest visie, ook visie van HBO-verpleegkundige is een speelfiguur in de vertaling van WOZO ISA GALA naar de dagelijkse praktijk. Dus eigenlijk ze zijn samen versterkt. Verder over de verpleegkundige proces. Gegevens verzamelen, problemen, diagnose vaststellen, doelen, uitkomsten vaststellen, interventie vaststellen, interventie uitvoeren en evalueren. Ik ga beginnen bij gegevens verzamelen. Ik gebruik hier met 4 domeinmodel, onder andere lichamelijk, mentaal, sociaal en leefomgeving. Sluiten goed aan bij de complexe zorgvragen van ouderen met dementie. Het model biedt een breed en samenhangend beeld van functioneren en welbevinden. Bij redeneerschema dat mensen met dementie hebben ook een paar ziekten die kan ook vanwege die beschadigde hersenen. Onder andere cognitieve dysfunctie of neuropsychiatrische symptomen en functionele dysfunctie. Dus op mijn casus, dat is meer gericht van gedragsstoornissen, psychologische stoornissen en inadequaat dagelijks leven. Bij mijn omschrijvingscasus, dat is mevrouw B, 83 jaar oud, verhuisd naar Bieslandhof op 28 februari 2025. Bij haar, gebaseerd van haar gegevens, heb ik ook verzameld dat bij lichamelijk welbevinden, onder andere beweeg onveilig, loop met open broek, blote voeten, weiger toiletgang en hygiënezorg en incontinentie urine. Bij mentaal welbevinden sluit ik aan Alzheimer, dementie met cognitieve achteruitgang, agressie tijdens ADL, afwezigheid of lege blik, apathie. Bij participatie neem soms passief deel aan zingen of andere activiteiten, geen verbale contact, geen erkenning van anderen. Bij woon- en leefomgeving gesloten PG, mevrouw woont in gesloten PG-afdeling. Echtgenoot is besproken, denk mee over beleid. Mevrouw heeft bedsensor en oudkamersensor aanwezig, maaltijden in gezamenlijke huiskamer en indicatie wetzorg en dwangartikel 21 aanwezig. En ook mevrouw heeft zorg zwarte pakket 5. Dit is de medische verscheidenis van mevrouw. Op het scherm kunnen jullie ook zien dat mevrouw heeft dementie, soort van Alzheimer, vastgesteld op 2018 door geriater van Melik. Voor meetinstrumenten gebruik ik kwetsbare instrumenten en complexiteit, positieve gezondheid, Bartel Index.
En daarna bij geriatrische syndromen identificeren, analyseren. Bij cognitieve stoornissen, mevrouw heeft dementie, valgevaar nee. Ondervoeding nee, incontinentie ja, omdat mevrouw vaak loopt met een natte broek en weigert voor de zorg. Polyfarmacie ja, mevrouw heeft meerdere 5 medicatie. Depressieklachten nee, mobiliteitsproblemen nee, mevrouw kan zelfstandig lopen. Bevindingen per domein, somatische polyfarmacie, multimorbiditeit, psychisch cognitief achteruitgang, apathie, sociaal weinig participatie dan over zingeving palliatieve zorg wensen. Om die problemen vast te stellen, ik gebruik PES of probleem-etiologische symptomen, het klassificeren van de aantal gebieden. En daarna met etiologie kritisch kijken door middel van meetinstrumenten en gebruik ook ik NANDA als literatuurondersteuning en ook gebaseerd op gegevens van anamnese en van de rederenschema. We hebben ook die problemen vastgesteld, samen besloten met de cliënten en familie en mantelzorger om prioriteiten van die problemen te stellen. Dus problemen vaststellen. Ik heb hier 5 problemen, onder andere verstoorde zelfzorg, bij wassen en aankleden. Ten tweede agressieve gedrag. Derde risico op sociaal isolement. Ten vierde risico op infectie. Diagnose vastgesteld. Ik gebruik diagnose van NANDA. Ten eerste de prioriteit actueel, zelfzorgtekort, hygiëne. Onderbouwing van in de diagnose, mevrouw is niet in staat om zich zelfstandig te wassen, kleden of naar het toilet te gaan. Ze verzet zich tijdens ADL-momenten, slaan, schoppen, herkent zorgmomenten niet. En bij positieve gezondheid domein dat staat bij lichamelijke functies. Diagnose nummer 2, dat is actueel. Bij diagnose NANDA, dat is geweld tegen anderen, agressieve gedrag. Mevrouw toont fysiek agressief gedrag, slaan, schoppen tijdens zorgmoment veroorzaakt door overvraging, angstverlies en regie. Bij positieve gezondheid domein staat bij mentaal welbevinden. Diagnose nummer 3, potentieel risico op sociaal isolement. Onderbouwing van diagnose mevrouw toont weinig interactie, loopt met lege blik, doet passieve mee aan activiteiten, er is weinig respons op contact. En positieve zorgdomein op dit moment kwaliteit van leven meedoen of participatie. De laatste is diagnose van risico. Risico op infectie, onderbouwing van diagnose door incontinentie van weeggericht van hygiënische zorg loopt mevrouw risico op infectie. Ze loopt met natte broek en zonder schoenen. Bij positieve gezondheidsdomein staat bij lichamelijk functiedomein. Zorgdoelen en resultaten. De doelen van diagnose 1. Mevrouw accepteert 3 weken ADL-ondersteuning bij tenminste 3 momenten per dag met verminderde verbale of fysieke weerstand. Met de resultaat van outcome acceptatie van persoonlijke zorg. Diagnose nummer 2. Dat met de resultaat van outcome regulering van reactie op aanraking nabijheid. Diagnose nummer 3 met outcome sociale interactie. Diagnose nummer 4 met outcome hygiëne functionair bij incontinentie. Die interventie, onderbouwing van interventie, diagnose nummer 1. Met name zelfzorgondersteuning, gedragstherapie en medicatiebeheer. Zorg is TCD hier gebruiken we bedsensor, uitkamersensor, elektronische zorgplan met observatie per dienst. En wetgeving die hier aanwezig, dat is de wet zorg en dwang. Er mag geen onveilige zorg worden toegepast tenzij alle vrijwillige alternatieven zijn geprobeerd. Interventie onderbouwing nummer 2. Dat met interventie agressie, beheersing, omgevingsmanagement, gegeven de omgeving en medicatiebeheer. Zorg is ICT die aanwezig is, onder andere elektronische zorgplan met observatie per dienst en medicatiebeheer en ook Medimo. Wetgeving, de inzet van medicatie bij agressie moet voldoen aan het step care principe uit wetzorg en dwang. Interventie diagnose nummer 3.
met interventies domein van stimuleren van sociale interactie, recreatietherapie, begeleid bij zingeving. Die zorg ICT domotica, aanwezig dit onder andere robotdieren, eenvoudige applicatie muziek of radio en elektronische zorgplan met observatie per dienst. Wetgeving hier aan die aanwezig is WKKGZ, Wet Kwaliteit Klachten en Geschillen Zorg. De laatste interventie met diagnose risico op infectie, met de interventie domein incontinentie zorg, hygiëne zorg, risico beheersing infectie, met zorg ICT of domotica robotdieren, ook eenvoudige app, muziek, radio en elektronisch zorgplan met observatie per dienst. En ook die wetgeving die aanwijzen, ook hetzelfde WKKGZ is veilig zorg, ook het tijdens signaleren behandelen, gezondheidszorg, risico zoals infectie, die verwaarlozing van hygiëne bij incontinentie worden gezien als nalatigheid. En bespreken over advanced care planning. We hebben ook besproken met familie en eerste contactpersoon. En met het resultaat, mevrouw is zelf niet meer deels bekwaam om hiervoor te beslissen. Geen ziekenhuisopname meer. Wel maximale behandeld binnen huis. Echtgenoot denkt graag mee om per situatie te kijken hoe te handelen. Reanimeren niet meer, beademen niet, zonder voeding niet, opname op intensieve care niet, medisch beleid palliatief ja. Advanced care planning is essentieel voor mevrouw B omdat het haar autonomie beschermt, over behandeling voorkomt, comfort waarborgt en het zorgteam houvast biedt in een complexe en kwetsbare situatie. Borgen van continuïteit van integrale zorg bij mevrouw B. Onder andere systematisch vaststellen van verpleegkundige diagnose gebruiken wij zoals Nanda Niknop. En ook een duidelijke communicatie tussen zorgverleners, structuur in zorgverlening. Ten tweede is werken met een multidisciplinaire zorgleefplan. Die moeten we bespreken elke 6 maanden. Gebruik van evaluatiemomenten overdragen, duidelijk over te dragen tijdens dienst. En technologie ter ondersteuning van continuïteit, onder andere bijvoorbeeld ECD, elektronische cliëntdossier. Aansluiting op het kader verpleeghuiszorg, gebaseerd op Zorginzicht 2021. Het kwaliteitskader stelt dat zorg 1 persoonsgericht moet zijn. De diagnose en zorg sluiten aan bij de unieke levensloop en wensen van mevrouw B. Zoals omgaan met haar agressief vanuit onbegrepen gedrag. Ten tweede veilig en doordacht georganiseerd. Met risicodiagnose als infectie en sociaal isolement wordt gewerkt aan preventie, proactief signalering en veiligheid. Ten derde leren en verbeteren. Elke evaluatie leidt tot de bijstelling van het zorgplan. Zorgverlener reflecteren op gedrag en benadering zoals omgaan met verzet. Ten vierde samenbeslissing en betrokkenheid. Naast van mevrouw B worden betrokkenheid bij ACP-proces. Hierdoor sluit de zorg aan bij haar levensdoelen en waarden. En de laatste, deskundigheidsbevordering. Teams worden ondersteund om beter om te gaan met dementie, probleemgedrag en complexe situatie. Dit is een verder bijlage over zorgwet en dwang voor ADL mevrouw. En ook zorgplan die wordt elke 6 maanden bespreken. Hier mijn bronnen. En dankjewel voor jullie aandacht.